Wie zei nou van ik doe dat wel? Die. Wie zei het ophoofd? Grote baas. Rob, maar die is er niet. Rob, maar die is er niet. Waar is Rob dan? Rob is naar Interchalet pallets wegbrengen. Moet je die normaal gesproken niet daar halen? Nee. Oh. Nee. De huisjes en alles wordt straks afgebroken en wordt allemaal naar Interchalet gebracht. Is het niet jammer om dat af te breken? Ja, maar het is morgen het einde van kindervakantieweek. Want dus eigenlijk zijn we net op tijd. Of net te laat. Je had eigenlijk gisteren hier moeten zijn. Want toen waren ze aan het timmeren. Juist, dat was gewoon een geweldige dag. Gisteren was het echt een geweldige dag. Zund en Jomer. Ja. Groep 1 gaan drinken. Sorry. Ja, nou loop ik gewoon niet meer gewoon. Hallo, Hallo, ik ben Bas. Mario. Mario. En je ziet, wie had het hier? Kindervakantiewerk, Melderslo? Ja. Oké, dus dit niet moeilijk doen als het ook makkelijk kan. Hè? Ja, daarom. Ziet je ook ouders van kinderen? Ja. Maar ook kinderen die nog aan kindervakantiewerk meedoen? Ja. Waar zien die nou? Ene zit er ergens hier op de trein. Moet ik hem even halen of roepen? Ja, haal hem eens erbij. Oh, kijk, ja. Lucas, kom eens even bij mama. Wie al is Lucas? 7. Zeven. Maak 7. En hoeveel heb je er in totaal? 2. 2. En de andere is? Jari, dan is 9. Bijna 9. 8. Ja, je moet op televisie, jong. Waar is Lucas? Nee. Ziet je dat? Ja. Hé, hey, kameraad. Geef me eens een hand. Geef me eens een hand. Ha. Hey, heeft zich ook getummerd gisteren? Ja, Wat heeft ze gemaakt? Wat heeft ze gemaakt? Een huisje? ja, Ja? Wil ze ons dat laten zien? ja. Ja? Oké. Weet je wat we doen? Lucas, dan loop zich nou naar die huisje toe en dan loop Rudy met zich mee om dat te laten zien. Ja, Ja? Loop zich maar voor. Loop Rudy achter zich aan. Hey, vertel, is dit nou het allerleukste project van het ganse kindervakantiewerk? Dat tummeren van die dingen? Ja. Ja? Ja, dat vinden ze geweldig. Vinden ze echt geweldig. Je ziet ook echt origineel van de melders Nee, volgens mij, of niet? nee, nee! Ik kom van België. Ik durfde het al niet te vragen. Kijk. Maar hoe komt een Belgische in Melderslo terecht? Welk huisje is dat? Deze? Ja? Maar waar heb je hem dan leren kennen? Heb je al die andere? Moet ik dat echt zeggen? In België? Nee, Of via wat? internet. Dat maakt het niet uit. Via een datingsite. Ja, maar dat is toch Dat de dient tijd van ervoor. tegen... Ja, juist. Dus daar hoef je je helemaal niet voor te schamen of wat dan ook. Via dat. Als dat maar de juiste klik oplevert, dan Jazeker. is het toch prima. Ondertussen al 7 jaar. Al 7 jaar ook hier in Ja. Melderslo. Ja. Helemaal top. Jazeker. En heb je die een beetje goed ontvangen hier? Ik weet het niet, maar ik Belgische- kom zelf ook niet van Melders. Nee. Nee. Maar je woont op dit moment wel in Ja. Melden? Oké. Waar, Al waar, ve- waar kom je dan van? Van Heijen. Oh? Ook door de liefde? Ja. Ook Ook door via internet. Ja. Gangen weg. Ja, Echt hoor? Ja. Wat leuk! Dus dan heb je in ieder geval al iets hebben een band. gemeenschappelijks. We Ja, we hebben een band. Ja? Ja. Je bent een band. Na vandaag zeker. Nou, vandaag zeker. Ja. Het is allemaal vastgelegd nu, hè? Nee, maar even zonder flauwekul. Jullie zijn allebei ook actief binnen kindervakantiewerk. Ik zit in het bestuur. En wat doe je dan? Ik zoal? verzorg het secretariaat. Ik zorg ook dat de groepjes klaargemaakt worden. Kinderen verdelen in verschillende groepjes. Leiding, hulpleiding, algemene hulp. En de kindjes verdelen, is dat moeilijk? Dat het ene kindje graag bij die wil en de ander bij die wil? Of, Nee. Nee? Nee. Ik ken de kindjes allemaal ook niet, want het zijn er vandaag 83. Ik ken ze ook niet allemaal. Dus het is even zoeken van wie, wat, waar. Maar het is goed gekomen. Ik heb niemand horen klagen, dus het is goed. Maar dat zijn toch goede aantallen, 83 kinderen, of nee? Ja. Is Melderslo dan ook zo'n dorp waar in principe bijna alle kinderen meedoen aan de Bijna activiteit? allemaal, ja. Ja. Normaal zitten we rond de 100, 110. Maar er zijn er heel veel nog op vakantie. Wat zei je? Dus Ja, Nee, dat gaat dan bedoel ik juist, 83 kinderen is volgens mij... het is niet veel. Hoeveel mensen wonen er in de Meldersen? Tot er 2000. Niks van te zeggen. Nee. Toch?
Hey, dit wordt nou morgen afgebroken, hè? Vandaag. Vandaag. Vanavond wordt dit Oké, afgebroken. want Rob, hè? Rob, de Rob, Rob! Rob, kom maar naar hier! oh hij is terug. Hij is terug. Hey. Hallo. Ook bestuur. Ook van bestuur. Ook van bestuur. En dat is een fijne voorzitter. Ja, fijne voorzitter. Ja, Hallo. Hoi. Ja, ik heb gehoord dat jij de groet en baas ziet van het ganse. Nee, ik manage van alles. Ik ren een beetje rond en probeer te helpen wat ik kan. Oké, maar best je niet de voorzitter dan van het kindervakantie? Ja, op naam wel. En niet alsof. Poging maar- tot. Heb je nou allemaal, ik denk het wel hè, ook vakanties moeten aanpassen aan... Ja. Uiteraard. Je hebt gewoon leswerk van de schoolvakantie is kindervakantiewerk. Dus Maar je ziet wel weg geweest, ja, dolveur. ja. Wij hebben gewoon een keiharde werk hier. Ja. We beginnen in januari met z'n allen. Waarop? We doen het samen, we gaan het goed samen hier neerzetten. Geweldig dat jullie er zien. Welkom, Ja, toch? super. Hè? We beginnen in januari met onze eerste vergadering. En zo gaan we februari, maart en zo gaan we een hele week eigenlijk opbouwen voor deze jeugd. Alle Dus daar ben jeugd. je eigenlijk wel een half jaar mee bezig. Met de voorbereiding. Ja, zeker. Een jaar eigenlijk. En ik huurde net dat het tummeren, dat is toch wel een beetje het highlight van... Ja? Ja, een Ja. traditie zou ik willen zeggen. Ja, Dat kunnen we de jeugd niet afpakken. Dat vinden ze zo leuk. ja. Nee, want ik ken me Neem nog... een kiekje. Wat bleef? Neem een kiekje. Ja, ik vind het te gek. Rudy is net al met de camera Ja. over achter Lucas aangekomen. Ja, Kietel hè. Ah jong, als het goed laten zien. Prima. Ja, fantastisch. Ja. Dat is een brave hè? Ja. Ja. Die zijn er van mee, hè? Dus, Ja. Heb je dan ook ieder jaar een wisselend thema? Ja. Wat is dit jaar het thema? Superhelden. Ja, ik zoek het Batman dingen al jou. Dus we zien van alles voorbij gekomen. Want er zien ook kinderen door de deur met Er gewoon zien nou hè? heel veel kinderen in de deur. Ik zoek- 11 groepen zien er in totaal vandaag. 83 kinderuren. 83 kinderen vandaag, ja. En die zien allemaal in de deur. Dus ze kregen frietjes. Mobiele frietwagen hebben we even geregeld vandaag. Frietjes, frikandellen, alles op locatie. Dus de ene groep eet hier, de andere groep eet door. Dus dat soort van tevoren nog niet in de planning heb je vandaag nog even geregeld, de Dat, frietwagen. We moeten af en toe wat aanpassen. we moeten ja. af en toe even het programma aanpassen. Soepel te laten hè? lopen. Roepen Ja. is uitgelopen. Ja, de route was een beetje goed Wij gelopen. hebben hem 2 uur gelopen, maar Ja. ja, kinderen zijn langzamer. Hè. Geeft niks, dus fantastisch Spellen lopen geregeld. nu die ze onderweg moeten doen. Ik kan dat dan zien met het thema superhelden, dat ik er ook iemand zo gelopen die zichzelf een cape had gemaakt. Ja. Alle kinderen hebben hier op locatie een cape gemaakt. Een aantal 83 kinderen hebben een masker gemaakt. Ze zien allemaal superhelden. De maandag en de dinsdag waren de kleine kinderen van groep 1 en 2. Die hebben ook allemaal een cape gemaakt. Die hebben hier een warming-up van Spider-Man gehad. Dat hij stond springen op de bühne. En De echte? De echte Spider-Man in de Melderse. Ja, natuurlijk. Ik Maar kan het ja, anders- luister, is dat via Steven Seagal gegaan Ja, zeker? nee, niet via Steven Nee? Seagal. Daar heeft er in dit geval niks mee te maken. Oh, oké, nee, want die zien nogal vet met een, hè? Steven ja. Seagal en de Meldersen en zo. Ja. Maar dat had je gewoon zelf. Je hebt gewoon Dat hebben we samen geregeld met dus de niet werkgroep. alleen goede contacten met de frietwagen, maar ook met Spider-Man. Ja, Dat was onze Spider-Man. Ja. Of Superman, wie was het? Ja, nee, dat is hem. Spider-Man. Ja, nee, dat is hem. Spider-Man, Ik ken hem ja. van tv. hartstikke Ja. leuk. Dus zo zijn we heel druk met kindervakantiewerk in de Melderse. Keihard. Ik begin me zo langzamerhand af te vragen. Wie heeft er nou eigenlijk meer plezier aan het kindervakantiewerk? Wee, dat is duidelijk. Die hebben de voorpret sowieso allebei. Oh, het is niet alleen maar pret, hè. Het is ook kommer en kwel. Oh ja, Ja, vanmiddag was het ook kommer en kwel. vertel. Nou ja, we waren eigenlijk met z'n drieën, maar één is er plotseling uitgevallen en led in het ziekenhuis. En dan, ja, dan zien de spellen niet en dan is het kommer en kwel, hè. Want de ene geeft een andere de schuld en ja, dat is minder En prettig. dan is het even behelpen en dan vangen we dat op met een gans team en dan kunnen we toch wel goed. En zo kregen we dus ook de mobiele frietwagen. Dus een goed clubje in goede en in minder goede tijden. Ja, toch? Creatief zien. Heel belangrijk. Ja, dat is heel belangrijk. Hè? Ik neem aan dat je dit toch wel allemaal goed hebt vastgelegd op foto en film. En zo. Ja. Neem een Dat is kijkje op de website, ja, allemaal terug te zien. KVW-meldersloop.com. Is het dan een leegstreepje of een Een middelstreepje? middelstreep. Oké. Een middelstreepje. Ja. Oké. En daar zetten we, of althans ik en mijn mensen, iedere avond de foto's op. Er stonden er al zeker 500-600 op. Mijn Van mensen die- en ik. Mijn mensen en ik, Ja. sorry.
uiteraard. Mine mensen en ik zetten er de foto's op. Ja, dat heb ik En, geleerd. Maar is ze van de perscontacten en zo? Want het is toch Nee. wel een beetje de... Oh, daar wil ik nou gewoon toe. Vanaf nu. Heel populair. Vanaf nou wel. Ja, zo is dat. Spraakwaterval. Spraakwater. Maar ik gooi eten, vind je dat erg? We hebben nog niks gehad. Maar hoe kent dat dan? Er is toch een frietwagen? Ja, dat waren wij waren de frietwagen. Frietwagen zelf, laatste aan de Die beurt. is laatst aan de beurt. Eerst zorgen dat alles loopt en dan de rest. Dat is dus toch ook al zo. Eerst Dus- man en kinderen en dan de de moeder vrouw. pas. Ja? Nee, ik doe ook vrouwen en kinderen eerst. Nee, Oh, dat is weer alleen een als ze andere brood situatie, zingt, hè? hè. Ja. Dus ik gooi eten. Ik zou dit niet als een zinkend schip willen beschouwen. Nee, ga ik lekker eten, merk je. Doen. Volgens Dankjewel. mij heeft ze verdiend. Ja, Leuk dat ze er was. ja nou Kijk dan. bedankt voor het positieve verhaal over kindervakantiewerk. En jullie komen bij toeval hier. Ja. Ja, we horen net binnenvallen. via de boetegebieden van Grubbevorst horen we over de grote weg gegaan en dan reist ze inderdaad langs dat grote bedrijf waar helaas al 2 keer de naam van genoemd is, maar dat maakt verder niks uit. Goeie sponsor. Ja, goede sponsor, maar we gaan de naam nou verder nimmer noemen. En toen kwamen we hier terecht. Ik zeg van, dan gaan we even in de melders kijken. Ja, en dan komt ze hier toevallig bij uit. En het is niet de eerste keer dat we een kindervakantiewerkinitiatief doen. Maar het is wel de eerste keer dat we er zo getimmerd... Oh nee, de Ponderosa toen van... Nee, oké. Maar dit is weer totaal... Maar dit is wel het mooiste wat je ooit hebt gezien. Dit is echt het mooiste wat ik ooit heb gezien. Ja, dat dacht ik al. Kan niet anders. Hey Rob, nee, maar ik vind dit fantastisch. Ik vind, ja, en het moet natuurlijk weer afgebroken weer, hè. Helaas. Maar ja, Tot tronen toe zien die jongens eigenlijk teleurgesteld. Dat ze Serieus? alles kapot gaan trekken. Ja, helaas. Kan niet blijven staan. Dan moeten ze toe in een tuin gaan bouwen. En misschien gaan ze dat nou na deze vakantiewerkweek wel doen. en dan Die plannen hadden ze bij ons al. Ja? En dan kent je als bestuurziende kent je een klein half jurkje kent je teren op deze vibes. Ja, En dan begint het ganse circus weer. ja. Ik heb er heel veel respect voor en bewondering. Ja. En ja, ik wil ook Gerard feliciteren Ja, dank u wel. met dit sfeertje.